Goeie. Ik heb in 2023, dat werd een Ierlien, in ons knauwske had ik toen eens een keer LED-verlichting ingebouwd. Nou, ik had het toen filmen, maar ik had er nooit wat met die eigenlijk. Heel kwart verhaal. Ik kwam dat filmpje kamerputje. En ik denk dat ik daar nog eens een beetje in omknip en een beetje netjes ermee zie, dan is dat in ieder geval wel iets om te delen. Want wat is er nou leuker dan een beetje LED-verlichting voor in de camper. De voor in de camper, daar is een heel integraal natuurlijk. Hè. En daar is het eigenlijk heel erg zuster. Daar aan de zijkant haast altijd boljachtjes bij de kastjes. En er zit een grote lampen zit erin. Maar helemaal voorin zit eigenlijk helemaal niks. Nou, in deze vlog meid ik dus dat. Dat lampje had ik er ook bij de Action bij. Hè. Dus het kast zit ik nog net een rol. Maar in deze vlag let ik hem zien hoe ik dat die in ha. Het is een kwart vlagje, hoe lang het wordt er? Ik denk dat ik hem op 12 minuten houden kan of zo. Maar het is in ieder geval een tech vlog dus. Nou, show maar even en zet je maar even onderin wat je hem ervan vindt. Misschien vind je het helemaal niks, maar ik vind het in ieder geval wel leuk. Ik vind het sowieso leuk om met de knauws om te prutsen natuurlijk. Dus show maar even. En bedankt voor het zien weer. Hey, trouwens. Ben je nog geen abonnee? Wil ik gewoon even een abonnee. Hè? Dat kun je links of rechts onderin. Daar staat altijd zo'n opaartekentje staat erop. Als je dat drukst, kun je voor het abonnee worden. En zo je oude filmpjes van Noorwegen eens een keer hebben om. Hè? Want we gaan heel veel nieuwe abonnees krijgen. Maar die hadden die oude films volgens mij nog net zien. Nou is er trouwens een heel groot percentage wat wel de vlag shot, maar geen abonnee is. En dat klinkt natuurlijk zien in analytics. Hè? Dus word even een abonnee. Doe even een toemke als het filmpje leuk vindt. Vindt je hem net leuk? Ja, dan doe je het toemke naar beneden. Een toemke. En zet het beltje even aan. Want dan krijg je weer een seintje dat er een nieuwe vlog is. Hey, een protte kijkplezier. En waar weet hartstikke wat doen. Later. Goeioen. Ja, we zitten weer in de knauwske. En ik heb een klusje bedacht. Want als we jongens in de knauwske zitten, dan is het eigenlijk best wel donker. En dan zijn er wel verschillende lichtjes die we ondaan kennen. En dat is best wel gezellig. Daar heb ik trouwens, dat is ook wel leuk, daar heb ik alweer bakpapier in die dingen. Zo'n bakpapier, dat maakt het natuurlijk niks uit als het heet wordt. En trouwens, je zit al je LED in, dus het wordt sowieso niet heet. Maar in ieder geval, wat ik zie zo, is, dat is best wel gezellig. Maar je voor is eigenlijk heel zuster. Ja, er zit gewoon simpelweg geen verlichting. Nou, ik zal de grote er een ontzetten. Maar, nou had de AC-tion, die had natuurlijk al van die LED-troepjes. En dat heb ik hellen. Maar ik heb zo'n strip van 2 meter. En die strip, die gaat hier voor in, boven de cabine. Die wordt hier dan in dit hoekje, en ik ga het al wat voorbereid, maar hier in dit kastje, daar zit een kabelgoot en die gaat hier naar dit kastje. Dus daar doe ik het triet erin, zo hoek helemaal net op in, helemaal niks. En dan gaat dus de voeding, die komt hier gewoon van de 12 volt, want die leidt hier naar het bakje van de oyster. Ja, en je giet even mis. Want die voeding van die oyster, dat is net helemaal, tenminste wat ik verwacht hier. Want wat gebeurt er op het moment dat ik de televisie doe, dan gaat die schotel die klapt ik in. Dus komen we later wel achter, maar dit kan net. Dus het is iets ingewikkelder dan dat ik dacht. Dus van de schotel, daar zit gewoon 12 volt op. Nou ja, het redje is, maar ik hoop dat die ledlampjes dat herkennen. Maar zaten we aan de hak dan voorin, hak ik weer wat licht. Ik zie dat in het vorige knauwsje ik dat ook. Het lijkt er zelfs op dat het hier een beetje makkelijker wordt zelfs nou. Nou, dit is in ieder geval klusje. Nou, wat ik doe, ik ga
ik had in ieder geval de stekker. Want die gaat natuurlijk op een adapter. Dus ik had die stekker, die had ik er al geknipt. En die zet ik nog even vertenje. Dan komen ze in een kroonsteentje en dan sluit ik ze hier gewoon op het kastje. Dus dat vertenje is ik eerst aan doen. Want dan ben je mooi stevig, daar hou ik me van. Dus gaat er mee. Nou, voor het vertennen staan we natuurlijk in de workplace. Dus de soldeerbout maar even onder stroom. Die is nog niet warm. Nee, die moet ik gewoon. Simpele jabi. Ja, het is al laat, het is donker. We moeten stil wezen. Nou, de treden zit ongesloten. En de strip die lijkt hier. En die kan ik natuurlijk met een on- en uitknop omzetten. En nou, die werkt hè. Die kan natuurlijk op al je verschillende kleuren. Nou is het alleen nog zo. Oh, nu gaat de radio aan. Ik denk al, ik jij een tikje steeds. Had ik de... Zet ik wat er op contact. Hé, zit dat mooi. Nou, we zijn een stapje verder. Dus het toch wat te werden met die plus en min daar in dat bakje. Dus dat is net echt helemaal plus en min. Op het moment dat ik hem daar op een voeding en een min ontsluit, dan doet het wel. Alleen dan wordt vervolgens het contact gewoon. Ja, dat klapt het dus net helemaal. Nou, dan zit je eronder in de bak. Je zit echt 12 volt. Dus daar had ik een echte plus en min bij. En dan sluit ik hem daarop aan. Ik ga een hele lange kabel voelen. Dat heb je al eens een keer van oren TL-lampen, zeg maar. En die had precies dezelfde aansluiting, zodat ik hem op de voeding van de LED-lampen aansluiten kan. Dus dat past precies. En dat is een hele lange ding, dus dan hoef ik net te knippen, hoef ik net te pakken en ik kan helemaal tot beneden in het kastje bij de 12 volt komen. Dus ik ben nodig dat een beetje netjes aan het voortwerken, zodat het mooi in de trollage door kan en dan naar beneden. Dat sluit er mooi aan. De triet leidt hier. Dus die ga ik ook aan alleen maar ondersluiten. Dan is het een kwestie van deze naar beneden begeleiden. En aansluiten. Altijd wel makkelijk in, steek je van die stugge triet. Dus heel mooi maar begeleiden. Ik liet je nou mooi in een krultje zetten.
Dan heb ik wat extra speling. En ik ga je triet genoeg. Dus ik heb nooit geen kwijt. Dus even een extra rondje. Met een laatste door ze eigenlijk voor is. Ja. En nu ga ik dus al zien dat dit is de voeding. 12 volt. En je zit de televisie op aansluiten. Met deze kabel. En dan sluit ik dus die kabel van mij gewoon. De triet zit aansluiten. Dan zullen we, voordat we alles dicht maken, eerst eens even checken wat de lamp doet. We zoeken even een flitsje, dus ik denk dat er wel spanning op zit. Kijk eens aan. We doen hem uit en we werken het spel af. Nou, hij zit. En nu is het. Ik ga die ontvanger, want dat is de ontvanger van de afstandsbediening. Dus die ga ik een beetje hoger doen. Want als ik hem hier achter had, dan had er eigenlijk geen ontvangst. Nou, deze triet die gaat hier achter en die gaat hier in die watten. En ik kwam nog heugen dat ik zei van, ik hoor in die lasdoos even wat extra triet. Nou, dat komt nou maar weer goed uit. Dus nu kan ik hem hier mooi voor het werken. En zo is alles mooi aan kant. Dus, klaar. Speel er even op Roemie en dan even een voor en na. Nou, en hij kan dimmen natuurlijk. En dit is in Velst. Nou, dit is geel licht en dit is wit. En zo wordt licht. En wordt het nog leuk maatje, dan maken we de disco van. Ik vind dit zelf wel mooi, dat past mooi bij de oorlichtjes. Nou, deze klus gaat ook weer een dikke toom op. Dus hij is weer klaar. Het zit. Dikke toemen en dan spul hem op Roemie. Dan kan eruit. Ja, ik heb wel bij.